Jochen, ik wilde eigenlijk zeggen welkom, maar ja, jij moet eigenlijk welkom zeggen. Ja, welkom hè. Want we zijn in jouw atelier in Antwerpen. Jochen, omschrijf eens eigenlijk, wat doe jij? Wat zijn jouw activiteiten? Juwelier alleen is eigenlijk een te beperkte omschrijving, denk ik. Ja, ik denk dat je juwelier je kunt zeggen dat hij ook veel dingen aankoopt en verkoopt en bestaande merken en dergelijke. Dus we proberen echt wel speciale stukken te maken, unieke juwelen en vooral met focus op zeldzame edelstenen. Niet gemakkelijk zeg je, maar waarom er toch bewust voor die edelstenen gekozen dan? Ja, dat zit zo in uw hoofd en dan, bij mij zit dat erin en ik zie dat zelf heel graag. En ik ben er gewoon heel graag mee bezig en je ontmoet wel heel interessante mensen daardoor ook zo. Maar dat is dan achteraf gebleken, hè? Want in het begin ontmoet je niemand. En dus als ze een prijs vragen, ja, dus het is soms dan, ja, het kan ook wel even schrikken zijn, maar we maken wel alles op budget. Dus mensen, het is niet dat ik alleen maar dat doe. Hè? Dus als mensen vragen, ik wil een mooie solitaire of ik wil een alliance, dat kan allemaal gemaakt worden en dat wordt ook gemaakt. Maar ik probeer mij wel daarmee te onderscheiden. Ja. Hoe is het begonnen? Hoe zijt je daarmee begonnen? Toch met goud of met horloges of toch meteen met die edelstenen? Nee, eigenlijk is het begonnen door dat ik al vroeg interesse had om dingen te tekenen. En op een of andere manier tekende ik dan graag ringen. En dan ben ik juwelen gaan studeren in Antwerpen. Oké. Ja, en dan zit je eigenlijk bij allemaal zonen en dochters van juweliers in de klas. Dat was goudsmid, juweelontwerp, de richting. En dan mocht je zo in de weekends eens daar gaan werken en daar gaan werken. En ja, ik vond het allemaal heel leuk en zo. En dan ben ik overal een beetje gaan werken daarna. En denk in 2008 ben ik voor mijn eigen begonnen. Oké. Ja. En de kleurstenen is zo met de tijd is dat meer en meer gegroeid, ben me meer in gaan verdiepen. Ja. Veel meer mensen gaan ontmoeten, mensen van de mijnen en dergelijke. En het is eigenlijk een heel interessante wereld. Ja. Maar eigenlijk wist je dus al vanaf je tienerjaren van, ik wil hier iets mee? Of... Ja, vanaf tot ik 16, 17 was dat meer pak 17, toen begon het te groeien. Ja. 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 Wat vind je het gaafste aan je werk? Is dat werken aan die edelstenen is, of is het moment om het aan de klant te laten zien van wow, en dan die blik? Er zijn een paar dingen wat ik goed vind. Dus ten eerste ja, dat ik de stenen los allemaal heb ook. Ja. Ik heb ze in juwelen los, dus ik heb ook vaker in stenen in mijn zakken of zo, gewoon omdat ik daar graag mee bezig ben en zo. Dat kan zijn dat ik dan gewoon in Maastricht aan wandelen ben, dat ik een steen bij heb of zo, maar dat is gewoon iets waar ik mee bezig ben. En dan het moment dat een tekening tot die gemaakt is en tot het helemaal klaar is, en tot het eigenlijk bij de polisseur helemaal afgepolijst is en tot ik in mijn handen heb, dat is ook altijd heel fijn. En dan wat ik heel fijn vind is contact met de mensen. Ja. Dus ook alleen al met de goudsmeden en met alles, met de diamantzetter of met de edelsteenzetter, met de mensen van de mijnen, maar ook met de klant. Ja. Dus dat vind ik allemaal het fijnste, het belangrijkste. Ja. Ja, want jij coördineert het hele proces, maar echt het tekenen, het tekenfase, dat is echt wat je zelf doet. En vervolgens heb je allemaal mensen die het met u samen maken. Ja, ik heb zelf goudsmid gestudeerd en ik heb dat ook gehaald. Ja. Maar ik kan me niet zo lang... de goudsmid moet echt aan de werkbank en die moet er zitten de hele dag en zo. Ja. Dat is echt niks voor mij en dan het zou allemaal redelijk scheef staan. En, dat is niet... maar tekeningen maken en de ideeën en zo, dat heb ik gewoon, dat gaat vanzelf. Ja. Maar ik heb echt geen geduld om een ring te gaan maken. Nee, daar zijn anderen, die hebben daar meer geduld voor eigenlijk. Ja. 2008 begonnen, zeg ik eigenlijk. Ja. Hè? Heel veel, hè? Het gaat goed met de economie, het gaat goed met u, maar er zullen in die periode vast ook wel moeilijke beslissingen of moeilijke momenten zijn geweest. Heb je er 1 of 2, is dat de start tot zelfstandigheid? Ja, de start sowieso. Hè. Ten eerste, je hebt geen geld. Ten tweede, je hebt geen juwelen. Nee. En dan moet je beginnen. Hè. En ik had toen ook, ik had geen winkel of zo, dus je werkt eigenlijk een beetje van thuis, van de keukentafel. En je probeert reclame te maken en zo, maar je maakt meer kosten dan dat er eigenlijk binnenkomt. Hè. En in het begin zie je één iemand die je aan gunt en dat gehoord heeft, of van via familie of vrienden of zo. En die ziet je dan ene klant in de maand of zo. En de eerste jaren, dat is niet gemakkelijk. Maar ik heb het wel niet, als ik terugkijk, ervaren als niet gemakkelijk. Omdat ik gewoon
onbewust wist waar ik mee bezig was of zo, ik weet het niet. De passie toch ook voor het vak? Ja, en dan ook, het is dan zo organisch gegroeid en op een gegeven moment komen er wel klanten en liefhebbers. En als ik terugkijk is het waarschijnlijk niet gemakkelijk geweest op die momenten, maar ik ervaar het nu niet meer zo. Dus, ja. Die stap naar Antwerpen hier, hè? Je zat eerst in een kantoortje in Lanaken, of nog altijd heb je kantoor hè, bij La Butte au Bois. Maar toch ook de stap om hier een atelier of kantoor te nemen. Was dat een moeilijke stap of was dat eigenlijk een natuurlijke groei? Eigenlijk? Dat is een natuurlijke groei. Ik had een kantoor ook in de Diamantbeurs en daar heb ik nog steeds. Maar ik wou eigenlijk een soort van een galerij maken en daar zijn we nu nog mee bezig. Dus en dat is dit geworden en dat heb ik dan kunnen aanschaffen en dan eigenlijk helemaal mijn zin kunnen doen. Ja. En omdat ik bewust kies voor niet in winkels te liggen of met een winkel bezig te zijn. En ik wou het meer zo gelijk die juwelen zijn. Het is een niche en we zijn veel met kunst bezig. En ik wil hier op de duur ook een soort van kunstgalerij maken, omdat ik daar ook graag mee bezig ben. Ja. Met kunstenaars, met mensen die een schilderij maken of een beeld of kunst vanuit de natuur, gelijk mineralen. En, dus dat is eigenlijk meer de opzet van dit kantoor. Maar is het ook noodzakelijk in uw segment om te groeien of om bekender te worden om buiten Limburg echt fysiek aanwezig te zijn? Dan zou dat niet vanuit Lanaken kunnen? Of? Het kan van overal. Hè. Als je iets niche verkoopt, ik geloof, je hoeft niet in een Maastricht Centrum te zitten. Je kunt bij wijze van spreken in de dorpskern van Gelk, hè, daar kun je het ook doen. Hè, want tegenwoordig je doet het via internet en zo. Ja. Maar natuurlijk, La Butte au Bois is fantastisch om te zitten. Het geeft ook veel onbewuste inspiratie. Je kunt buiten zitten, je kunt goed eten daar, drinken. Antwerpen ben ik heel graag, vind een fantastische stad. En hier zitten heel veel vakmensen. En dat is gewoon omdat alles geconcentreerd is. En die heb je natuurlijk nodig. Ja. En daar zit je liefst dan dichtbij. En dan kun je ook alles opvolgen. En het is toch belangrijk, ook met zo'n bijzondere stenen, dat er niks gebeurt en zo. Te kunnen breken. Of, daar zijn allemaal valkuilen daarmee ook. Hè. Dus dat was gewoon de keuze om hier in Antwerpen te zitten. En om dat internationaal meer uit te breiden is gewoon puur voor het avontuur. Ja. En ook voor interessante mensen te ontmoeten. Ja. Je bent vrij relatief jong begonnen op jezelf. Heb je dat ooit ervaren en dan in een wereld waar veel geld omgaat, heb je dat ooit als een nadeel ervaren dat mensen denken, ja, daar zit er zo'n jonge kerel tegenover mij en die gaat mij dan even zeggen dat ik deze diamant van hem moet afnemen? Of is... Nee, van klanten totaal nooit. Nee. Maar wel van mensen uit de sector, dat er precies tot die vinden dat je dan toch eerst moet bewijzen of zo. Maar ik bedoel, andere juweliers die laten dan allemaal niet in de keuken kijken, terwijl ik altijd heel open ben. En ik probeer iedereen wel alles te laten zien en vertellen en zo. Maar daar krijg je dan natuurlijk weinig steun van. Misschien ervaren ze dat als een soort van dreiging of zo, maar daar geloof ik zelf niet in. Want die mensen hebben ook mensen die het hun gunnen en die hebben andere producten en zo. Dus ik probeer nu wel ook veel met juweliers contact te houden en ik vind dat ook fijn aan het hele gebeuren. Want zij werken toch op een andere manier als ik. En ik ben ook een grote liefhebber van juwelierszaken, terwijl ik er zelf geen wil. Ja. Dus, maar ik bezoek ook over de hele wereld juwelierszaken en ik ben 's avonds gewoon ook de hele tijd aan het googlen naar originele zaken. Gewoon om te zien, omdat ik het interessant vind. Ja, dus jij bent eigenlijk meer voor, laten we meer de kennis delen die we met z'n allen hebben in de juwelierswereld. Heel belangrijk sowieso. Dat doen we nu ook met mensen van de mijnen en dergelijke, omdat ook zo dat sustainable delven van edelstenen, mineralen, dat is wel heel belangrijk. En we zijn allemaal bezig met kennis te delen, ja. Je zit nu al meer dan 10 jaar in het vak en nog de studiejaren erbij. Heb je het vak zien, of de branche zien veranderen de afgelopen 10 jaar? Veel branches veranderen, maar is dat bij jullie ook? Of? De wereld is veel kleiner geworden, dat wel. Ja. En je hebt nu gemakkelijk contact met mensen in Sao Paulo of in Argentinië, ik zeg maar iets, of in Londen of Parijs. Ja. En mensen zijn heel mobiel geworden. Ik denk dat dat wel een heel belangrijk ding is. Ook omdat wij met een klein product werken. Moet ik morgen marmeren tafels gaan maken.
Dat is al niet gemakkelijk om die in New York de 40e verdieping te krijgen. Hè? Nee. Maar wij kunnen nog veel met verzekerde verzendingen en de export en zo doen. Uw markt is eigenlijk groter geworden, zeg je. Je gaat sneller naar Sao Paulo en naar New York iets verkopen dan 10 jaar geleden. Daar speelt jij zelf ook op in natuurlijk enorm met social media en Instagram. Hè? Ik denk dat dat een bewuste keuze is dat je dat zijt gestart al vrij vroeg. Ja, bewust. Ik wist in het begin niet wat dat was, maar ik maakte wel graag foto's. Want dat is ook iets wat ik graag doe. Ik maak graag foto's van stenen en stenen met een stuk tapijt of maakt niet uit. En ik ben daar gewoon mee begonnen en dat is gewoon zo gelopen. Ik heb daar nooit echt veel over nagedacht. Nee. Dus dat is gewoon een fijne bezigheid. Ja. Maar is het nu ook al, je hebt toch tienduizenden volgers, wat op zich voor Instagram, zeker in Limburg, zeker niet mis is. Volgers van over de hele wereld. Is het ook al dat je kunt zeggen echt een verkoopskanaal of zijn het meer mensen die ook de passie voor mooie stenen voor u delen? Of? Veel mensen die passie delen, veel juweliers die het volgen. Veel mensen die heel stenen slijpen die het volgen. Fijne contacten, vrienden aan overgehouden. Ik was 2 weken geleden in Los Angeles. Dan ben ik met een jongen die eigenlijk al 3 jaar volgt op Instagram, die zag dat ik daar was en die vroeg of we niet samen konden gaan eten en dus zijn we iets gaan eten en hij zit al jarenlang ook in de edelstenen. Dus je ontmoet wel interessante mensen ook daardoor en andere culturen en zo. En trouwens, ik was in Los Angeles, ik denk dat er 7 of 8 mensen mij hebben uitgenodigd bij hun thuis. Yeah. Maar ik had van alles te doen, dus ik ben alleen met die jongen even gaan eten met een paar mensen. En voor de rest, dan zullen we nog eens moeten teruggaan. Ja, dat kan altijd, hè? Maar dus, dat is wel interessant zo, dus het komt van alle kanten. Hè? Dus, ja. Je komt daarmee ook, heb je ook mee in het nieuws gestaan in contact soms ook met sterren die u dan op de wereldwijde sterren die op dat moment via Instagram denk ik vooral in contact met u komen. Ja, dat was toen een meevaller in die zin dat blijkbaar had zij dat gezien op Instagram. Een bepaalde steen, dat was een watermeloen tourmalijn. Ja. Dus dat wil zeggen, er zitten 2, 3 verschillende kleuren in één steen. En haar man heeft dat dan onthouden en die heeft mij dan op een avond gebeld. En dat was, wie was dat ook alweer? Alicia Keys. Ja, okay. En dat was via Instagram is dat wel gegaan. Ja. Dus ja, het kan allemaal hè. Ja. Maar ik voel wel de energie van Instagram 3 jaar geleden en nu is een heel groot verschil. Ik denk dat er nu echt te veel mensen mee bezig zijn en het is allemaal zo wat meer vluchtig kijken geworden. Vroeger was er meer, als je dat al diepte moet noemen, maar er was meer diepgang in de... Oprechte geïnteresseerdheid was er ook meer. Maar nu nog, maar het is moeilijker. Ja. Het gaat goed met de economie, het gaat goed met de branche. Wat ziet jij als een van de grootste uitdagingen of mogelijke gevaren? Ja, er is altijd wel van alles wat er gebeurt en zo, maar ik denk dat iedereen zich tegenwoordig ook heel snel kan aanpassen. Wat ik zelf wel heel graag wil is, ik wil ofwel blijf ik nu bezig hoe ik bezig ben en ik amuseer mij en het is fijn en alles loopt. En ik ben nu wel bezig om grotere dingen te doen. Dus ik wil eigenlijk gaan uitbreiden. Okay. Ja, ik ben bezig met iets in Beijing, ik ben bezig met iets in Arizona en in Zwitserland. Dus ik wil eigenlijk specialere stukken, nog specialere stenen gaan verwerken en nog meer in die niche-markt gaan duwen. Dus we zijn nu bezig met een samengang met een verzamelaar. Dus dat je eigenlijk ook echt fysieke vestigingen? Of ja, meer bureaus ook. En ook met het zicht op dat ik hier een kunstgalerij van wil maken. Ja. We willen ook meer als galerij ook naar buiten komen waar ook die juwelen onder vallen. Ja. En dat wil ik dan ook doortrekken bijvoorbeeld naar like Beijing en Arizona. Ja. En, ja. Dus je zegt, als je nu al niet in de Champions League speelt, dan wilt je over een paar jaar wereldwijd echt in die Champions League spelen. Wat is de Champions League zo? Ja. Ik heb al stenen verkocht die gerust, dat is echt top van de top, wat ik toch als kenner kan bevestigen en zo. Ja. Maar het is een hele kleine markt op dat punt, hè? Want de meeste ook merken durven die stenen niet, ze gaan ze niet aankopen. Ze kopen dan liever een diamant, want het is nog altijd de meeste vraag naar diamanten in de wereld. Okay. En dat is toch de markt waar de mensen natuurlijk, en dat begrijp ik ook, want de diamantmarkt wordt ook natuurlijk serieus gepromoot. Voor de rest een saffier, een robijn, een smaragd is voor de meeste mensen heel gekend. Maar dan bijvoorbeeld te zeggen een mandarijngranaat of een Paraiba tourmalijn,
indigoliet. Dat zijn dan minder bekende termen. Minder bekende termen, maar dat kunnen wel heel dure stenen zijn. Ja. Maar jij wilt u net in die niche segment gaan onderscheiden eigenlijk. Ja, dat is raar. Ik zie ook graag een diamant, maar ik kan mijn geld eerder in een mandarijngranaat steken, qua gevoel, hè, dan in een diamant. Omdat diamant kan ik morgen ook kopen. Ja. En die mandarijngranaat morgen misschien niet meer. Nee. Wat heb je als tip voor iemand die, stel een jonge ondernemer wil nu beginnen in uw branche? Wat zou je met uw kennis van de afgelopen jaren hem of haar meegeven? Dat is misschien een cliché, maar gewoon als je het graag doet, dan kun je het doen. Hè. En ik denk mensen die meer zakelijk denken en dergelijke, want ik ben niet zo in mijn hoofd zo zakelijk, maar dan is het voor hun een bewuste afweging van gaat het iets opbrengen of niet. Maar dat heb ik zelf nooit gedaan, maar anders met uw hart dus, dan moet het wel lukken. Ja. Maar goed gezegd, ik ben niet zo zakelijk, maar goed, je kunt niet 10 jaar overleven zonder enig zakelijk basisinstinct. Hè? Nee. En brengen tot waar je nu bent. Nee. Maar het is gewoon, dat is dan het gevolg geweest, hè? Dan, door gewoon toch bezig te zijn met speciale mooie dingen en dat het toch gelukt is. Hè? Ja. Dankjewel. Alsjeblieft.